Deze week was Hilversum in de ban van de opening van de nieuwe bioscoop. Wij zijn daar nu ook, dus we gaan zo meteen even vragen wat er dit weekend allemaal te zien is. We hebben nog Halloween dit weekend. Nou ja, we hebben van alles in de weekendagenda. Zout. Dankjewel. Ja, Halloween dan. Aanstaande vrijdagavond in de Vorstin wordt er een nieuw feest gehouden in Insane Asylum. Je gaat daar naar binnen, daar staat een dokter, je krijgt een drankje en je wordt nooit meer genezen. Dus dat wordt spannend. Nu denken jullie misschien, Marleen, je had toch vorige week gezegd, je gaat naar de Rode Loper toe, de première, Pak van mijn Hart. Krijgen we die beelden niet te zien? Tuurlijk wel. Ik loop hier gewoon nu doorheen en dan is het zo weer maandagavond. Vertrouw me. Het is maandagavond 27 oktober. De Hilversumse markt is helemaal afgezet. En dat omdat de première van de nieuwe feel-good film van het jaar Pak van mijn Hart nu niet in Tuschinski wordt gehouden, maar gewoon in Hilversum. En daarmee is het tevens de grote opening van een nieuwe JT-bioscoop. Dus we gaan de Rode Loper op. Welkom in de modernste bioscoop van Europa. Ja, hij is super mooi, hè? Ik heb alleen nog maar dit gezien, hè? Kijk even met me mee. Camera, even draaien. Hup! Nederlandse vrouw, maar ik ben sinds kort dan werkzaam in Amerika en mijn Amerikaanse baas die denkt, hé, waarom is kerst niet populair daar? Daar moeten we iets aan veranderen. Ja, dat is een fantastisch verhaal, prachtig verhaal, ongelooflijk actueel en buitengewoon vrolijkmakend. Als jij nou moet kiezen tussen Sinterklaas of de kerstman, wie kies je dan? Ik vind eigenlijk, ja, de kerstman is natuurlijk wel een gecommercialiseerd Amerikaanse icoon. In vergelijking met onze charismatische Sinterklaas. Sinterklaas is één avond en kerst meerdere. Dus je hebt kans op meer cadeautjes. Ik kies toch echt wel de Sinterklaas. Omdat ik daar zo'n herinnering aan heb, zo'n spannende herinnering wat ik heel erg koester eigenlijk. De jeugdherinneringen van samen met de zak en spannend en toch het mystieke ervan, dat vind ik wel erg, vond ik altijd wel heel erg leuk. Wij vierden vroeger Sinterklaas. En kerst, we hadden wel een kerstboom, maar we hadden geen cadeaus. Dus ik heb gewoon veel betere herinneringen aan Sinterklaas, omdat ik toen cadeaus kreeg en niet bij kerst. Kerst is heel bijzonder met de familie en ik heb een hele warme familie, dus dat is altijd heel mooi om elkaar met z'n allen te zien. Misschien moeten we gewoon dat kerstfeest houden met Sinterklaas als hoofdpersoon. Dat zou echt best zijn. Zou dat kunnen? Ja. Jacco van der Ruit, allereerst even hartelijk gefeliciteerd met de grote opening. Dankjewel. Als we er nou zo op terugkijken, hoe heeft u die opening nou beleefd? Nou, het was een hele drukke dag natuurlijk. Maar als je ziet wat er aandacht is geweest en hoe leuk mensen het vonden, was echt helemaal geweldig. Was echt geweldig. Als er nou mensen thuis zitten kijken, denken, wat moet ik eigenlijk gaan doen dit weekend? Dan heeft u vast wel een suggestie. Nou, de mooiste suggestie is deze week dat wij nu de Atmoszaal tot onze beschikking hebben. Dat is deze zaal. Daar zit dus het speciale Atmos-geluid in, met geluid rondom in het plafonds. De subwoofers die rondom hangen. De Meesrunner zit erin. Dat is een verhaal over een groep jongeren die midden in een doolhof zitten. En dat is eigenlijk hun leven. En zij vragen zich af wat er buiten het doolhof zit. En zij proberen dus naar buiten te komen. Zaterdag en zondag zijn er een aantal beurzen in de Dudok Arena. Een paranormale beurs en een sieradenbeurs. Ik wil eigenlijk nog wel even terug naar de Rode Loper. Oh ja. De redactie moest ik dat beloven, dat ik jou zou aanspreken en even zou interviewen. Want ze vinden jou heel knap, zeg ze. Is dat iets wat je vaker hoort of is dat nieuw? Nee, nooit. Nee, dat is echt heel nieuw. Dames, zo is het wel weer even genoeg. Maar weer even recht zitten en weer door. En als jij dan zelf moet kiezen tussen Sinterklaas en de kerstman, van die personen? Een originele vraag. De vraag was wel origineel bedoeld. Ik had er heel lang over nagedacht, maar daar ga ik een andere bedenken. Ja, jij gaat tegenwoordig ook slapen bij de mensen. Maar is dat er al helemaal rond? Zit dat erop qua opnames of zijn er nog open plekken? Nee, ik moet nog 4 mensen. Nog 4 mensen? Ja. En wat moeten mensen kunnen om daarvoor in aanmerking te komen? Dat ligt eraan. Kan jij woensdag? Ik ben heel trots op deze film. Ja, het is echt leuk geworden. Iedereen heeft zijn best gedaan. Ik krijg er een warm en goed gevoel van, zoals je dat wil, met de feestdagen of met de romantische komen. Kan het niet volgende week?
Nee, nee, dan ga ik wel bij Peter Beentjes slapen. Oké, okay, ja, dan delf ik het onderspit sowieso. Ja. Dat is oké. Okay. Nee, dan laat ik mijn laatste vraag ook even zitten. Dankjewel. Tot zover de première van Pak van mijn Hart. We hebben de ster al een beetje kunnen ontfutselen waar de film naar over gaat. En ja, Hilversum heeft er nu toch wel echt weer een van de grootste bioscopen bij. Of de modernste, ik weet het ook allemaal niet. Chantal Jansen wil bij me slapen. Mm. Ja, toegegeven dat blijven slapen is niet helemaal gelukt. Maar soms kan het ook wel heel fijn zijn om een heel mooi beeld in je hoofd te hebben. Ja, daarmee zijn we alweer bijna aan het einde gekomen van deze weekendagenda, maar niet voordat ik nog een laatste tip heb gegeven. Want zondagmiddag in de Regenboogkerk komt het Gooi Symfonieorkest spelen. Onder leiding van dirigent Pedro López López worden allemaal klassieke muziek gedraaid. Bijvoorbeeld Mozart en Wagner. Daarmee was het echt het einde van deze weekendagenda. Ik zou zeggen, heb een heel fijn weekend en misschien een leuke Halloween. En ik ga nog even een filmpje kijken.